De Shuttlesletten hebben zaterdag de liedjesavond van carnavalsvereniging de Beringse Kuus gewonnen. De band, ook wel bekend als Doekie, versloeg de 4 andere deelnemers. Geef mij Beringen, Inge, geef mij beer. Riet maar aan de top en doet mij een plezier. Geef mij Beringen, Inge, geef mij beer. Gooi die gas maar voor en doet er niet maar weer. Alaf Airlines won in Helden met het nummer Ode aan de Sambabal. Maria Erwina Subang uit Maasbree is een van de 5 finalisten van de IKEA Food Challenge. Haar gerecht werd door de jury gekozen tot de 5 lekkerste ingezonde gerechten. Ik heb de gehaktbolletje met groente en toetsensaus gemaakt. Dus als ik win, dan mijn gerecht komt op het restaurantkaartje van IKEA. De hele IKEA Nederland. Op de website van IKEA kan tot dinsdag 24 november gestemd worden op het lekkerste gerecht. De winnende maaltijd komt op de kaart van de restaurants van de winkelketen te staan. Ook wint de winnaar een keuken ter waarde van €6500. De prijs wordt aanstaande woensdag uitgereikt. Op YouTube kan het filmpje van Maria geliked worden. Liken, hè?